Astrid, aan jou als voorzitter van het herdenkingscomité. 1 juli komt eraan. Je zegt net al Kitty Kotti. Wat hoop jij voor de komende tijd? Ik ben blij dat een paar dingen zijn gevallen die Alana zegt. En één is de versterking van onze communities, echt. Maar ook fysiek laten zien dat we schouder aan schouder staan. Dat is het thema van dit jaar. We staan op schouders, schouder aan schouder. En dan gaan we nieuwe schouders gaan we ontwikkelen. Maar ook de versterking van onze gemeenschappen. Dat is wat ik hoop. Dat het ook zichtbaar is. En dat wij, zoals ik het eerder ook ergens heb gezegd, we hoeven geen eenheid te zijn per se. Maar we kunnen wel solidair zijn. Ja. Naast elkaar staan. En weten dat we allemaal een andere rol hebben. En dat al die verhalen en al die ervaringen en al die bodies met al die verschillende huidskleuren en afkomsten, dat ze ertoe doen. We sluiten af met een verdiepingstip. Wat kan de luisteraar lezen, kijken, zien om zich te verdiepen? Heb jij een tip? Ik heb net verteld dat ik een boek aan het schrijven ben over weerbaarheid en waardigheid. En ik ben zo ontzettend veel mooie literatuur tegengekomen. Bell Hooks noemde je ook. Die noem ik er ook in. Frans Fanon, Malcolm X, Edward Said. Oké, genoeg. Achille Mbembe. Het zijn allemaal, weet je, als mensen die boeken niet de tijd hebben om die boeken te lezen, google ze gewoon en kijk via AI. Of begin met 1. Wat zeggen deze mensen? En die tips is, zoals jij dat zegt, Alana, je bent heel nieuwsgierig. Ik zou zo graag willen dat mensen, zoals geïnspireerd door ons, deze namen noteren en denken, we gaan eens even kijken wat die mensen soms eeuwen geleden. En W.E.B. Du Bois, zeg ik ook nog even. Ja, wat ze geschreven hebben. Ja. Google ze maar gewoon.